Het wie ik maar weer een koude dag, mensen. En het begon van de morgen betiet met autoruttenskrabjen, maar ik buien met hagel en weer te sneeuw. En dan weet je dat die boppeloft koud is. Die bloed ik nog koud ontmoet een beetje ta. En daarna gaat de temperatuur omheen. Wel, joen en vannacht een vrij heldere joen, een vrij heldere nacht, maar letter vannacht al meer bewolking. Maar het betekent wel dat we temperaturen gaan samen bij de 12, de 3 graden op de eiland, en 0 en min 2 graden op het vasteland. En dus op de meeste plekken frost onder groen, misschien wel zware groen frost. En de wind die komt vannacht uit het zuiden waai en is zal matig en vrij krachtig worden in het kust- en watergebied. Maar eerst is er net volle wind. Dan morgen dag. Een wetterkoude dag. Maar vanuit het westen maar meer en meer bewolking. En dan volgt ik nog rein en lichte rein. Hoe daar een temperatuur om bij de 9 graden heen. En de wind die mij er wijst, het wordt een roege dag. Ik maar een hudde ontzwarmige wind in het kust- en watergebied. En op het vasteland ik een krachtige wind bij Vlagenhut. Dus roeg en nog eens een keer roeg. In de joentijd, in de nacht nog altijd een rein op lichte rein. Ja, en verder de dagen die volgen. Waasje, toonsje en vreit. Betieden rein, betieden buien. Toonsje en vreit misschien ik nog wel eens even wat zinnen, vooral in de kustgebieden. En de temperaturen gaan naar de groeizame temperaturen. Want 12 graden op Waasje, 13 graden op Toonsje en vreit. En dat betekent dat het in het weekend misschien nog wel eens een graadje warmer worden kan. We moeten morgen maar weer even in het Waasje.